Wielervereniging Westland Wilvooruit heeft sinds zaterdag een nieuw clubhuis. Op het complex aan de Broekpolderlaan in Honslersdijk was afgelopen weekend de officiële opening. En daar kwamen heel wat mensen op af. 5, 4, 3, 2, 1. De voorzitter van Westland Wilvooruit is erg trots op het nieuwe, duurzame clubhuis. Mensen die willen betrokken zijn bij een vereniging. En als jij een clubhuis hebt waar iedereen zich thuis voelt, ja, dan werkt dat natuurlijk als een rode lap op een stier. En mensen die vinden het ook heel gaaf. Dus daar komen ze continu terug. Ik kan wel zeggen, we hebben nu een clubhuis wat super duurzaam is. Met warmte terugwininstallatie, dubbel glas, dubbel bedekking met op het dak, zonnepanelen, alles. De reacties zijn overweldigend. Het is heel gaaf dat wij een clubhuis hebben waar 700 leden zich thuis kunnen voelen. Wethouder Anko Goudswaard was ook aanwezig bij de opening. Hij vindt het belangrijk dat dit soort verenigingen blijven bestaan in Westland. Het zorgt sowieso voor dat je verenigingen moet kunnen laten bestaan. Dus wij nemen ook in deze lastige periode waarin het duur is om je club te laten draaien, maatregelen om voor de vereniging de kosten naar beneden te brengen. We verzorgen voor hele mooie accommodaties. Jullie zien nu ook mede door al die vrijwilligers dat er een hele mooie accommodatie staat. Maar ook gaan we nadenken over vervolgstappen voor de buitenaccommodatie hier. En zo proberen we het met elkaar in stand te houden. Het was ook een dag waarbij de vrijwilligers die veel hebben gedaan voor de vereniging in het zonnetje werden gezet. Het is natuurlijk gewoon heel belangrijk dat je ergens een plek hebt waar je gewoon kan zijn. Waar je met de kinderen kan trainen. Waar je ook na afloop gewoon nog eens even gezellig kan praten. Bezig zijn met de kinderen, want dat is uiteindelijk toch het allerbelangrijkste. En daar is het clubgebouw heel erg belangrijk in.